Beste mensen, een hele goede middag. Mijn naam is Walter van Rijk, ik ben van het SIP en ik heet jullie, terwijl de teller doorloopt en we inmiddels op ongeveer 60 deelnemers zitten, van harte welkom bij deze webinar, de tweede webinar in de Week van de Privacy die we deze week organiseren in samenwerking met de Autoriteit Persoonsgegevens. En vandaag hebben we een heel interessant onderwerp, politie, je beste privacyvriend. Ik denk dat wij in een gezegend land leven met de houding gemiddeld genomen van de politie, als je dat vergelijkt met andere landen waar vaak veel autoritairder wordt opgetreden. Maar hoe zit het aan de privacykant? Daar gaan we zo meteen over praten en naar verhalen luisteren van Ben van Hoek, een van de twee FG's van de politie, en Merel Koning van Amnesty. Oplettend en waakzaam als zij zijn naar maatschappelijke ontwikkelingen toe en ook op dit gebied. Dus Ben, ik geef jou graag het woord bij deze. Ja, dank je Walter. Leuke vraag overigens of een FG ook een CISO kan zijn. In mijn optiek niet, want dat past niet bij de rol denk ik die een FG heeft. Een CISO zit in de lijn, een FG niet. Maar daarover later meer. Wat ik wel even wil benadrukken is, een FG binnen de politie is toch een ander type FG dan een FG in een andere organisatie. Omdat wij niet alleen de AVG hebben, maar een groot deel van ons werk heeft betrekking op de wet politiegegevens. En ik weet dat ook dat heel veel gemeenten BOA's hebben en ook een stukje toezicht moeten houden op de WPG. Maar bij ons is het natuurlijk een substantieel deel, waarbij met name de opsporingswerkzaamheden er ook onder vallen. En de wet politiegegevens is wel een bijzondere wet, omdat wij eigenlijk ontzettend veel opschrijven van wat mensen ons melden en wat eigenlijk niet gevalideerd is. Dat betekent dat het ook niet hoeft te kloppen. Als er ergens een aanslag is gepleegd, dan worden ik weet niet hoeveel daders genoemd, waarvan er misschien maar eentje de echte dader zou kunnen zijn. Maar die gegevens moeten we wel verwerken. Een mooi voorbeeld vind ik altijd de verdachte van de moord op Nicky Verstappen. Die is ooit in die periode dat het gebeurde gehoord als getuige. Ja, je kunt je voorstellen dat we er wel belang aan hechten om die gegevens in ieder geval te blijven bewaren gedurende de periode dat het onderzoek nog loopt. En dat je dus niet met een verzoek tot verwijdering, dat je daar niet akkoord mee hoeft te gaan. Dus er gelden andere normen voor. En de politie is ook ontzettend groot. Dat maakt het voor de rol van Teun Visser, de andere FG en ondergetekende, wel iets anders. We hebben binnen onze organisatie in elke eenheid één of meer privacyfunctionarissen. We hopen dat dat meer worden in ieder geval. En in de wet politiegegevens zijn die ook eigenlijk aangewezen als de eerste toezichthouder op de wet politiegegevens. En dan hebben we ook nog de gegevensautoriteit binnen de korpsstaf. Dat zit echt dicht bij de hoofdcommissaris, bij Henk van Essen, bij de korpschef. Daar hebben we een gegevensautoriteit die het beleid maakt, toeziet erop, bezig is met de wettelijke ontwikkelingen. En daar maken we heel veel gebruik van. En we hebben binnen het politiediensten-centrum, zeg maar de ondersteunende dienst van ons, hebben we ook een hele grote club zitten die zich met privacy bezighoudt. En dan praat je echt over tientallen mensen die daar mee bezig zijn. We hebben ook nog een club audit en control. Elk jaar moet het een interne audit verricht worden op de wet politiegegevens, staat in de WPG. En één keer in de vier jaar een externe audit. En wat dat betreft moet ik toegeven dat wij geen goed track record hebben, omdat we elke keer niet voldoen aan de gestelde eisen in de wet politiegegevens. Maar we beloven beterschap en we zijn volgens mij ook op de goede weg. En daarnaast hebben we nog de FG. Nou, daar hebben we er maar twee van. We zijn met z'n twee, we hebben geen enkele ondersteuning, omdat wij menen dat wij kunnen volstaan met de ondersteuning die we krijgen van de privacyfunctionarissen en van de gegevensautoriteit en van de mensen die werkzaam zijn binnen het politiediensten-centrum in Rotterdam. En we hebben als FG's wel regulier contact met de twee mensen van systeemtoezicht van de autoriteit persoonsgegevens. Je hebt daar verschillende afdelingen, afdeling onderzoek, juridische zaken, maar ook systeemtoezicht. En daar hebben we regulier contact mee. Ik ga er verder later op in. Dan is het wel belangrijk, wij als FG moeten wel goed werk kunnen verrichten. En dan staat en valt het eigenlijk wel van hoe zit de hoofdcommissaris erin. Nou, zowel Erik Akerboom als Henk van Essen, die vinden het belangrijk voor het draagvlak van het werk van ons,
dat wij het goed doen. We hebben ook één keer in de 2-3 maanden hebben we gewoon een regulier gesprek met hem. En hij beseft ook onze onafhankelijke rol. En wij hebben hem ook gewaarschuwd van, ja, er gaan dingen niet goed binnen onze organisatie op het gebied van de privacy. Als we dit tempo aanhouden, dan redden we het de komende jaren niet. Nou, samen met de gegevensautoriteit en de portefeuillehouder privacy hebben we eigenlijk voor elkaar kunnen krijgen dat er meer dan 7 miljoen euro is vrijgemaakt dit jaar voor een intensiveringsprogramma. En als je dan weet dat we echt in de bezuinigingsmodus stonden, dat vacatures niet opgevuld konden worden en dat er niet meer gereisd kon worden, dan denk ik van, nou, dat is een investering tegen de eigenlijke richting in van bezuiniging. Dat geeft ook aan dat Henk Van Es ook de druk voelt om het goed te doen en om het eigenlijk het vertrouwen in de politie te blijven houden. Want hij is zich ook bewust van, als we dit niet goed doen, is dat niet goed voor het draagvlak van de politie. We hebben natuurlijk ook een gesprek georganiseerd tussen de AP, Alert Wollense, en Henk Van Essen. En Henk heeft ook gezegd, ja, we moeten nog een poot bijtrekken. Het huis is nog niet op orde. En we gaan ermee aan de slag. Nou, dat merk je ook, dat loopt ook echt goed. Er worden heel veel mensen aangenomen op het gebied van de privacy. Wel meer dan 20 inmiddels. En dat gaat goed werken. We merken ook als FG en als politieorganisatie dat er heel veel druk is vanuit de samenleving op ons. En daar wil ik nog even aan toevoegen. Wij zijn eigenlijk een bijzondere organisatie, omdat als je het hebt over democratische controle, dan is het eigenlijk de Tweede Kamer die ons kan controleren. En vaak zie je dan Kamervragen. Maar we hebben eigenlijk journalisten nodig die wat dieper op de materie ingaan. We hebben een Amnesty nodig, we hebben een Bits of Freedom nodig, die ons scherp houden en wat specifieker ons in de gaten houden. Want Kamervragen komen meestal naar aanleiding van journalisten of mensenrechtenorganisaties die achter bepaalde feiten komen, waar dan inderdaad al dan niet terecht vragen over gesteld worden. Nou, het is goed dat die druk er is. En we merken het aan de autoriteit persoonsgegevens in de gesprekken, dat zij ook die druk voelen. Ik bedoel, we hebben een aantal voorbeelden, daar kom ik later op terug, waaruit blijkt dat die druk er ook is. We merken het ook dat advocaten in strafzaken ons vaker weten te vinden op het gebied van de privacy. Dus dan worden strafzaken vermengd met privacyzaken. En dat is ook, dat zijn gegevens waar we wel mee te maken hebben in ieder geval. En als je dan zegt van, waar hebben wij nou mee te maken? Met wat voor zaken? Nou, als ik het heb over Roermond, dat was echt een zaak waarbij we aan het begin stonden van het uitvoeren van die zaak. En dat haalde de publiciteit. En er zijn door Amnesty zijn er toen, door burgers zijn er 50.000 klachten ingediend. Bits of Freedom die riep om een boete. En we hebben daar met systeemtoezicht ook over gesproken als politieorganisatie. En we hebben ook gezegd van, als die bij de FG langs was gekomen, hadden we niet zo gauw akkoord gegeven hierop. Nou, we hebben ervan geleerd. We hebben dat sensingprogramma wat draait, dat zijn eigenlijk allerlei nieuwe initiatieven. We hebben dat Roermond-project gestopt. We hebben ook gezorgd dat, als het over sensing gaat, dat alle nieuwe initiatieven op het gebied van sensing, voordat ze gestart worden, in ieder geval voorzien worden van een dataprotectie impactanalyse. En uiteindelijk heeft dat geleid tot een brief van de AP dat ze vooralsnog niet overgaan tot het uitdelen van een boete. Nou, we zien het ook als het gaat over camerawagen. Dat is vorige week in het nieuws geweest. Dat wordt Rotterdam genoemd. Maar feit is dat de politie verantwoordelijk is voor die beelden, want we hebben het op artikel 3 politiewet gedaan. En wij zullen waarschijnlijk nu door de afdeling beoordeeld worden of wij al dan niet een boete gaan krijgen voor het rijden van de cameraauto's in Rotterdam ten tijde van de coronamaatregelen. Gezichtsherkenning. Er zijn continu vragen in de Tweede Kamer. Gebruiken we dat of gebruiken we dat niet? Het bekende programma Clearview, waar Zweden een boete voor gekregen heeft. Ja, wij hebben alle afdelingen, hebben we nagevraagd, alle digitale afdelingen, gebruiken jullie het? Ik heb het zwart op wit, we gebruiken het niet. En toch, ja, die verhalen zijn heel
heel standvastig. Er wordt gezegd, er is gebruik van gemaakt. Ja, dat zou kunnen, maar wij komen er niet achter in ieder geval. Algoritmes, altijd iets duisters van hoe gaan we daarmee om? Ja, dat houden we ook goed in de gaten in de zin van, daar moeten we heel scherp op zijn. We hebben vorig jaar ook, of dit jaar nog, de NVIC-discussie gehad, dat COA data leverde aan de politie, wat niet rechtmatig was. En NSC kwam ermee. Dat is ook aangepakt, in de zin van gestopt, een andere methode gevonden voor het aanleveren van de gegevens op een rechtmatige manier. En we hebben ook alle data, alle brondata, verwijderd. En daar heeft ook AP onderzoek naar gedaan, of we dat inderdaad gedaan hadden. We hebben die bevestiging hebben we doorgestuurd en daar is gelukkig ook geen actie op ondernomen. Dat zijn dus de zaken die we dan doen. Hoe zitten wij er dan in als FG? Hoe werken wij dan? Ja, we hebben heel veel gesprekken eigenlijk. Gesprekken met collega's in het land. En wij zijn niet FG's die wijzen met het vingertje. Het kan niet, want we hebben zoveel collega's die ermee bezig zijn. Wij proberen mensen eigenlijk mee te nemen in de nieuwe werkelijkheid. Dat de bescherming van de rechten van een burger, die moeten gewoon gerespecteerd worden. En dan vinden wij binnen de organisatie, merken wij, best wel een vruchtbare bodem. Politiemensen zijn eigenlijk altijd opgeleid om zich aan de wet te houden en de regels te laten naleven. En dat merk je ook als je wat voorbeelden geeft. Zij zijn zich bewust van de nadelen die we hebben van het werk wat wij doen. En bij opsporing moet je ook beseffen dat op het moment dat wij als politieregisseur opsporen, dan hebben we altijd een bevel van de officier om aan de slag te gaan. En dat betekent dat we kunnen gaan afluisteren. Dat betekent dat we kunnen gaan volgen. Allemaal inbreuken op de rechten van een burger, maar wel met een bevel. En waar het dan in het verleden wel bij stokte, waar we ons niet aan hielden, waren de bewaartermijnen en het niet goed overdragen van het ene bestand naar het andere bestand. Nou, en daar is wel meer aandacht voor aan het ontstaan. En zo gaan wij eigenlijk door de organisatie heen. We proberen ook de politiechefs wat scherper te krijgen, in de zin van, besef dat je in de driehoek ben je wel ondergeschikt aan het gezag. Maar als het gaat over de wet politiegegevens, is de politiechef het gezag. Want die is verantwoordelijk van als het niet goed gaat, en dat zie je nu met Rotterdam, die zal dan echt zijn rol moeten pakken en zich moeten laten adviseren door de eigen privacyfunctionaris om te zorgen dat er goede dingen gebeuren. Ja. Dus wij hebben eigenlijk een goede basis om de dingen op orde te krijgen. We zijn er nog lang niet omdat systemen nog uitgefaseerd moeten worden. Nu moeten nieuwe systemen gemaakt worden. Maar als ik dan zie de ontwikkeling binnen het politiedienstencentrum, dat nieuwe software niet gelanceerd, niet geïmplementeerd wordt voordat er een DPIA gemaakt is, ja, dan stemt mij dat in ieder geval tot vreugde. En denk ik van nou, dan zijn we in ieder geval met alle nieuwe ontwikkelingen zijn we keurig netjes op schema. En dat was tot vorig jaar nog niet het geval. Gelukkig is dat nu wel met de nieuwe leiding van het politiedienstencentrum is dat wel aan de orde. Dus ik heb eigenlijk best een positief verhaal. Ik besef echt dat we ons nog niet aan de wet houden op sommige gebieden. Maar we proberen het wel. Met de inachtneming van de rechten van de mens. En breder als alleen maar privacy in ieder geval. En dan wou ik nog één ding vertellen. We hebben ook een portefeuillehouder, Martin Sietelsing in Midden-Nederland. Die heeft de portefeuille ethiek en privacy. Want ook het gebruik van nieuwe technieken. Alles wat kan, dat wil niet automatisch zeggen dat we dat ook moeten gaan doen. Dan moet je ook de vraag stellen, zouden we het moeten willen? Dat was typisch een vraag, denk ik, die aan de vooravond van het project Roermond gesteld had moeten worden. Zouden wij dit moeten willen als politieorganisatie? Nou, die portefeuille die bestaat pas sinds vorig jaar. En heel goed dat die er ook is. Want privacy en ethiek gaan echt samen. Tot zover even mijn inleiding, Walter. Dankjewel, Ben. Je noemt een heleboel technische termen, zoals sensing en ook camera-auto's, maar daar gaan we straks even op terugkomen. Ja, Merel, ik wil eigenlijk gewoon nu maar even meteen het woord aan jou geven. Amnesty, de waakhond, het geweten van. Ja, dankjewel. Dankjewel, Ben, ook voor deze inzage. En dankjewel, Walter, voor de uitnodiging.
Voordat ik inga op hoe Amnesty International hier tegenaan kijkt, is het misschien goed om even kort een achtergrond te geven waarom Amnesty International hier zit. De meeste mensen kennen de organisatie toch meer van de meer klassieke mensenrechten schendingen, zoals de doodstraf. Tegen de doodstraf moet ik zeggen, tegen marteling en voor de vrijlating van gewetensgevangenen. Amnesty International is een internationale organisatie. Wij opereren wereldwijd en wij zijn de organisatie die vaak als enige doorgaat op het moment dat anderen niet meer doorgaan. Dus het aanhoudend blijven hameren op de afschaffing van de doodstraf wereldwijd. Maar we zijn ook de organisatie die de radar heeft op nieuwe vormen van mensenrechten schendingen, waarvan wij zien dat er onvoldoende aan gedaan wordt om te zorgen dat deze schendingen niet wijdverbreid worden en de normale standaard. En het thema technologie en mensenrechten is één van die cutting-edge onderwerpen waar wij ons wereldwijd mee bezighouden. En we hebben Nederland ook uitgekozen als een van de focuslanden, want wat we zien in Nederland is dat Nederland een ontzettend groot probleem heeft. Nederland heeft namelijk aan de ene kant een enorme innovatiedrive die geapplaudisseerd ook kan worden op bepaalde punten. Dus het willen vernieuwen, het willen invoeren van geautomatiseerde overheid, het streamlinen van processen. Maar aan de andere kant zien we dat de beschermingsmaatregelen die daarbij horen echt absoluut achterblijven. En waar heb ik het dan over? Nou, we hoorden net Ben zeggen dat de wet politiegegevens inderdaad wordt overtreden door de politie, dat er voornemens zijn om het beter te doen, dat er ook heel vaak wordt uitgesproken om het beter te doen. Dat is een deel van het probleem. Een ander deel van het probleem is dat de wet politiegegevens gewoon volstrekt niet volstaat. Dus wat we zien is de vorm van mensenrechten schendingen die op ons afkomt en die in Nederland zich helaas ook al heeft uitgevouwen. Bijvoorbeeld het sensing project, waar ik zo meteen nog meer in detail over zal treden, maar ook met de toeslagenaffaire. Die mensenrechten schendingen zijn niet een vaag risico en een hypothetische casus. Dit is iets wat gebeurt in Nederland en een schending waar de Nederlandse overheid zich schuldig aan maakt. We zien dat er het huidige wetgevend kader, ook al zou de wet politiegegevens stapje voor stapje worden bijgehouden, ook al zou de AVG volledig gerespecteerd worden, ook dan zien we dat er onvoldoende mensenrechtenbescherming is. Dus waar wij voor pleiten met Amnesty, en dat doen we wereldwijd, onder andere op het niveau van de Verenigde Naties, Europese Unie, maar ook nationale overheden, zoals de Nederlandse overheid, is om te zorgen dat een aantal belangrijke mensenrechten waarborgen voor AI, dus artificiële intelligentiesystemen en big data systemen, worden geïmplementeerd. Ik ga tijdens mijn praatje overigens, zal ik AI, geautomatiseerde besluitvorming, semi-geautomatiseerde besluitvorming, zal ik gebruiken. En algoritmische systemen misschien door elkaar. Maar wat ik daarmee bedoel is eigenlijk de set aan systemen waarbij op een geautomatiseerde wijze ofwel een suggestie wordt gedaan voor ambtenaren in dit geval, ofwel een besluit wordt voorbereid of een besluit wordt genomen. Dus ook de systemen die politieagenten in dit geval helpen bij de uitoefening van hun taak vallen onder type systemen waar ik het hier over heb. En dat kunnen hele simpele systemen zijn, zoals eigenlijk een formule die op een Excel-sheet runt en die de suggestie maakt welke kinderen besproken gaan worden in een rondetafelgesprek tussen verschillende toezichthouders en organisaties om te kijken of deze kinderen misschien niet extra aandacht behoeven, een simpele Excel. Of juist meer een geavanceerd systeem waarbij er sensoren in de publieke ruimte worden geplaatst en echt een algoritmische inschatting wordt gemaakt door de politie en dat live in de politietaak wordt gebruikt. Ik zei al, Nederland heeft een probleem en dat is een serieus probleem. En ik zal het illustreren aan de hand van twee voorbeelden. Het sensingproject en de toeslagenaffaire. Over allebei heeft Amnesty International internationale rapporten uitgebracht. Het laatste rapport hebben we ook gepresenteerd bij de Algemene Vergadering van de Verenigde Naties vorige maand. En we hebben daar ook de problematiek geagendeerd en Nederland als voorbeeld gebruikt. Als een van de koplopers die deze systemen implementeren. Maar ook als voorbeeld van wat voor gevaren er zijn als je geen goede beschermingsmaatregelen neemt. Het sensingproject in Roermond. Hier hebben we met Amnesty in 2000,
september 2020 over gepubliceerd. Nou, wat was hier gaande? Ik vat het heel snel samen. Alle specifieke details zijn in het rapport te lezen. Maar kort gezegd werd ervan uitgegaan dat er een probleem was met tasjesdieven en winkeldieven in Roermond. Heel specifiek rondom een designer outlet winkelcentrum. En dat die tasjesdieven en winkeldieven voornamelijk van Oost-Europese afkomst waren. En daarom wilde de politie in Roermond een systeem optuigen waarmee ze vooraf eigenlijk al konden zien wie is iemand een potentiële winkeldief uit Oost-Europa. En zo ja, dan kunnen we daarop acteren en die auto stoppen. Toen wij die analyse maakten met Amnesty, zagen we het eigenlijk al misgaan in het ontwerp van het systeem. Want het systeem was niet gericht op alle tasjesdieven of alle winkeldieven, maar alleen op die uit Oost-Europa. Dus het hele ontwerpproces was vervolgens gericht om specifiek mensen eruit te filteren met een Oost-Europese afkomst. Dat is een discriminerende opzet van het systeem en daar zetten we dus ook grote vraagtekens bij. Wat we vervolgens zagen is de wijze van implementatie van dat systeem, of eigenlijk het systeem wat ontworpen werd, waarbij er gedacht wordt, hey, misschien kunnen we sensoren in de publieke ruimte plaatsen die allerlei indicatoren kunnen geven of iemand mogelijk zo'n Oost-Europese winkeldief is. Dus indicatoren waren vanuit de nummerplaat belezen, de herkomst van de registratie. Dus is dit een Oost-Europese nummerplaat die hier afgelezen wordt? Met behulp van ANPR-camera's vond dat plaats. Een andere sensor was het merkmodel kleur van de auto. Een andere sensor was de route die de auto reed. Dus is hier sprake van een verdachte route die genomen wordt? En dat werd in een model gegoten waar een bepaald risicoscore uitkwam. En als iemand boven of als een auto boven een bepaalde threshold uitkwam, ging er ergens een alarmpje af of een vlaggetje. Het is een paar keer veranderd, het systeem. En werd er melding gemaakt dat er dus een potentiële Oost-Europese tasjesdief op weg was naar het winkelcentrum. In die uitvoer zagen we met Amnesty International twee mensenrechten schendingen. Enerzijds massasurveillance. Een gedeelte van Roermond werd volgehangen met deze sensoren. De politie verzamelde de gegevens van iedereen, dus niet alleen van de personen wiens data aan het profiel voldeed, aan het risicoprofiel voldeed, maar iedereen. En die gegevens werden maandenlang opgeslagen in een databank en die werden ook gebruikt om vervolgens het algoritmisch model mee te trainen. Dat betekent dat mensen die helemaal niks met criminaliteit te maken hebben, laat staan met winkelovervallen gerelateerd aan Oost-Europese groepen, dat die in politiedatabanken kwamen en hun gegevens werden verwerkt in de context van strafvordering en van politieactiviteiten. Dat is onacceptabel en dat is ook een van de conclusies die we trokken in het rapport. Het andere punt was het gebruik van de kentekens. Door de herkomst van de kentekenplaat mee te nemen in het risicoprofiel, betekent dat mensen die exact dezelfde route namen en exact hetzelfde type, model, kleur, auto hadden, maar de een had een Nederlands kenteken en de ander had een kenteken uit Oost-Europa. Diegene met een kenteken uit Oost-Europa een hogere risicoscore kreeg en zodoende een grotere kans had om in politiedatabanken terecht te komen, maar ook een grotere kans had om staande gehouden te worden en te worden onderworpen aan een politieonderzoek. Dat is een vorm van etnisch profileren en dat is niet toegestaan. Dat waren onze hoofdconclusies in Roermond. We hebben aan de hand van het rapport in Roermond hebben een aantal aanbevelingen gedaan, die we helaas hebben moeten herhalen in het toeslagenrapport. Wat betreft de toeslagenaffaire is er vanochtend weer schokkend nieuws naar buiten gekomen dat in het risicoprofiel niet alleen nationaliteit als proxy voor etniciteit werd verwerkt, maar ook dat mensen uit een lagere sociale klasse standaard een hogere risicoscore kregen. Dat is discriminatie op basis van sociale afkomst en dat is verboden. We zagen bij het onderzoek, toen we het onderzoek deden naar het toeslagenrapport, zagen we eigenlijk weer discriminatie als grootste punt. Maar wat we ook zagen was dat, en dat zien we nu nog steeds in de follow-up, we hebben veel gesprekken met ministeries, we hebben gesprekken met autoriteit persoonsgegevens, met verschillende
belanghebbenden in de Nederlandse samenleving. Maar wat we zien is echt een schokkend gebrek aan mensenrechtenkennis en begrip. En dat is onacceptabel, maar sterker nog, heel gevaarlijk ook. Want dat begrip, het tekort aan begrip, zit bij de mensen die de beslissingen nemen over dit soort systemen, bij de mensen die de systemen maken, bij de mensen die de systemen gebruiken en bij de mensen die daar toezicht op houden. En dat begrip moet echt verbeterd worden. Er zijn ongetwijfeld wat FG's ook in de ruimte. Dus ik heb de aanbevelingen die we hebben gedaan in de rapporten, heb ik ingedeeld naar of je ze ook zelf kan doen, of je ze ook zelf al in de praktijk kan brengen. En die aanbevelingen zijn eigenlijk in drie categorieën in te delen. Enerzijds transparantie, aan de andere kant een mensenrechtentoets en een verbod op het gebruik van etniciteit in risicoprofilering als het gaat om het zoeken naar wetsovertreders. Die laatste, als FG, kun je inzage vragen in de profielen die worden gebruikt binnen de organisatie en kijken of daar ofwel etniciteit of proxies daarvoor of andere verboden gronden, zoals bijvoorbeeld lage inkomensklassen, wat we bij de afdeling toeslagen zagen, of dat wordt gebruikt. Dat zijn verboden gronden en dat type risicoprofilering moet stoppen en als FG kun je daar een sleutelrol in spelen. Daarnaast is er op dit moment een pilot van de Nederlandse overheid voor een mensenrechten impact assessment. En ik moedig ook iedereen aan om mee te doen met die pilot. Om te ervaren wat het betekent om vooraf, maar ook tijdens het gebruik van algoritmische systemen, je bewust te zijn van de mensenrechtenrisico's die daaraan verbonden zijn. En het laatste punt is transparantie. En daar zitten eigenlijk een aantal blokken in die noodzakelijk zijn om te zorgen dat we niet in een soort van algoritmische, nou ja, dystopie wandelen met z'n allen onder de noemer van innovatie. In de eerste plek is het gebruik van black box systemen. Als er black box systemen binnen de overheid gebruikt worden, moet dat direct stoppen. De beginselen van behoorlijk bestuur, waarbij de overheid accountable is, dus weet op welke informatie er besluiten worden genomen, dat ook kan uitleggen op het moment dat het besluit wordt genomen, dat is belangrijk voor de bescherming van mensenrechten, belangrijk voor het recht op genoegdoening, wat daarna zou kunnen komen mochten de rechten geschonden zijn. En blackbox systemen horen gewoon niet thuis in een vrije democratie. Daarnaast ook zelflerende algoritmes in de uitvoering van de overheidstaak. Voor Amnesty maakt het niet uit hoeveel zelflerende algoritmes er worden gebruikt in het maken van een algoritmisch systeem wat de overheid gaat gebruiken. Prima. Als daar een goede mensenrechtentoets op wordt gedaan en er is gekeken dat er geen mensenrechten worden geschonden of daar een hoog risico toe is. Als dat allemaal vooraf is afgekaart, vinden we dat geen probleem. Maar op het moment dat je zo'n systeem live gaat gebruiken, moet je als overheid weten wat je gebruikt. En moet je ook in kunnen staan voor ieder besluit wat genomen wordt door dat systeem. Of iedere suggestie voor een besluit dat genomen wordt door dat systeem. Dus dat is een van de belangrijke dingen dat ook zelflerende algoritmes in de bescherming van mensenrechten of in een land waarin mensenrechten worden beschermd, eigenlijk geen rol hebben bij de uitvoeringstaak van de overheid. Nogmaals, als het gaat om het trainen van de systemen, prima. Als blijkt dat er geen mensenrechten schendingen zijn, maar om ze live te gebruiken, daar zitten echt grote risico's aan. Daarnaast zien we dat er vanuit het Europees gegevensbeschermingsrecht een tweespalt is gekomen in systemen die dan zelf het besluit nemen of systemen die een ambtenaar helpen. Dus bijvoorbeeld een suggestie doen aan een politieagent om een auto staande te houden, want er zit misschien een Oost-Europese tasjesdief achter het stuur. Vanuit mensenrechtenoptiek is dat verschil verwaarloosbaar. Vanuit mensenrechtenoptiek moeten ook die systemen die suggesties doen aan ambtenaren transparant zijn. Dus mensen moeten weten waarom er een bepaalde suggestie gedaan is naar een ambtenaar om staande gehouden te worden. Welke logica zit daarachter? Ook dat zien we nu niet terugkomen in Nederland en zien we ook niet terugkomen in de wet politiegegevens. En dat zijn belangrijke stappen die genomen moeten worden. Maar ook dingen die intern in bedrijfsprocessen opgenomen al kunnen worden. En als laatste,
En is het algoritmeregister. Dus wees transparant als overheidsorganisatie. En publiceer de wijze waarop algoritmes worden gebruikt. Maar ook de accuracy van die systemen. De uitkomsten van de mensenrechtentoets. En wees transparant over de manier waarop er met gegevens van burgers omgegaan wordt. Vrijwel al deze punten zijn te doen voor overheidsorganisaties op dit moment. Toch wil Amnesty dat er omnibuswetgeving komt binnen Nederland. Die zorgt dat ook de organisaties die er misschien nu nog niet aan willen, uiteindelijk worden gedwongen om deze stappen te nemen om mensenrechten te waarborgen in de toekomst. Dankjewel. Punt. Blijkbaar. Merel, dankjewel voor een duidelijk gepassioneerd betoog. Er zijn een heleboel vragen ook uit de deelnemers gekomen. Mij zijn ook een aantal dingen opgevallen. Vragen van heel verschillende aard. Gelijk maar even vragen jou, Merel. De vragensteller die vraagt zich af hoe overheidsorganisaties of ambtenaren beter zouden kunnen worden getraind op het gebied van mensenrechten. Heb je daar praktische suggesties voor? Ja, zeker. Ik denk in de eerste plaats is speelt transparantie ook een belangrijke rol. Zodat er ook vanuit experts, vanuit maatschappelijke organisaties feedback gegeven kan worden. Zodat het aantal voorbeelden waar het fout kan gaan, groeit. Voor veel mensen die nu deze taak hebben bij de overheid om toezicht te houden of dit soort systemen te ontwikkelen, is het nog niet helemaal duidelijk waar het mis kan gaan. En als er al voorbeelden zijn, zijn die voorbeelden ver van je bed. Ja, iets in de UK of iets in de VS. Maar we zien dat in Nederland ook steeds meer voorbeelden komen. Om die goed te documenteren en ook te helpen met het documenteren daarvan. Dus transparant zijn over het gebruik. Ik denk dat dat een eerste stap is. Dus het bouwen aan voorbeelden dicht bij huis. Dus wat betekent het om fraudeopsporing te doen en daarbij iemands inkomen een rol te laten spelen? Wanneer is dat wel geoorloofd en in welke gevallen is dat niet geoorloofd? En waarom is dat niet geoorloofd? Om dat duidelijk inzichtbaar te hebben is denk ik stap 1. En stap 2 is echt wel de investering in training op een interactieve manier. Waarbij er dus ook gevoeld kan worden van, hey, als deze factoren meegenomen worden, is de uitkomst heel anders dan als we die factoren niet meenemen. En wat betekent dat voor mensen die tot die groep behoren? Ik denk dat dat van belang is. Ja, en in het algemeen, ja, je inlezen op natuurlijk de toeslagenaffaire, maar veel mensen in Nederland hebben dat al gedaan, omdat je er niet omheen kan, omdat het iedere dag in het nieuws is. Maar ook de rol van het algoritmisch systeem daarin, is denk ik een goede eye-opener voor mensen die in dit vakgebied werken. En dan is de hele praktische oplossing om te googlen op training mensenrechten. Kom je dan opleidingsinstituten of trainingsdingen tegen of boeken tegen die jou daarbij praktisch kunnen helpen? Oh, dat zou ik zo 1, 2, 3 niet weten. We hebben niet een set met trainingen die we daarin faciliteren. Het is een Google-poging waard wellicht, beste deelnemer. Ja, absoluut. Een paar andere dingen. Ik ga even terug naar Ben. Ja, er wordt vaak gepraat over de spagaat, hè, tussen opsporing en privacy en zo. En daar zitten allerlei aspecten aan die hier ook even benoemd worden. Zoals bijvoorbeeld, wat is het effect geweest in Roermond? Is dat een succesvolle operatie geweest? Zijn dat meer tasjes die we gepakt en zijn de problemen nou wat meer opgelost? Volgens mij heeft het nooit daadwerkelijk tot uitvoering. Is het nooit daadwerkelijk nooit tot uitvoering gekomen? Er is nooit één tasjesdief aangehouden. Naar aanleiding van dit. Het is ook nooit echt van de grond gekomen. Okay. Dat is wat ik heb begrepen. En overigens kan ik me in heel veel facetten wat Merel zegt ook vinden hoor. Want dit had in mijn optiek ook gewoon niet mogen gebeuren op deze manier. Je kan al een simpele vraag stellen van, als een kledingbedrijf in het winkelcentrum Roermond, waar jurken hangen van 15.000 euro, het vanwege de klandizie het niet chic vindt om daar een beveiliger te positioneren, dan denk ik van, ja, moeten wij het dan gaan oplossen voor hen? Dus de proportionaliteit is ook een aspect wat meeweegt. Dus er zijn heel veel vragen te stellen bij dat traject. Maar vanuit het oogpunt van Amnesty deel ik ook de mening van Amnesty wat dat betreft. Ja. Over Black Box even nog.
dat is wel iets wat ook terecht is. Hè? Want wij zeggen altijd wel van, als je iets niet kunt uitleggen, dan moet je het ook niet doen. En zo zitten ze ook bij ons. We hebben ook een AI-lab. Die werkt samen met de Universiteit Utrecht. Het zijn een aantal promovendi. En juist die zitten daar heel erg op. Van ja, als we dan een groep pakken, zijn we dan niet aan het discrimineren. En eigenlijk is dat de kerntaak, zoals Merel het ook beschrijft. Denk er zo verschrikkelijk goed over na en wees transparant. En dat is ook wat we als politie willen uitstralen als we het hebben over gezichtsherkenning. Gisteren heb ik regulier overleg gehad met de AP en dan gaat het over Catch. En dat is het enige gezichtsherkenningsprogramma wat wij gebruiken binnen de politie. En zij hebben daar geen beeld bij van wat dat nou precies allemaal inhoudt. Dus ik heb ze uitgenodigd voor het bijwonen van een presentatie door het hoofd van die afdeling. Wij willen transparant zijn. En dan zijn ze even terughoudend van zeggen, ja, maar wij zijn wel inspecteur ook van de AP. Maar ook dan zeg ik van ja, wij denken dat we het goed voor elkaar hebben. En als je er langskomt, ja, dan ben je misschien wel toezichthouder. En als er dan blijkt dat er dan een toezichtsactie nodig is, die leidt tot aanpassingen of dat je zegt van, je doet het niet goed, dan passen we het systeem aan. En dan, want we willen het wel gewoon goed doen. En we zijn er ook transparant in. En dat is ook, denk ik, de oproep van Merel. Je moet wel laten zien wat je doet en hoe je het doet. En dat willen we graag uitleggen. En dat hebben we eigenlijk, daar zijn we niet terughoudend in. Nee. Jullie hebben twee organisaties die tegenover elkaar zouden kunnen staan. En dat soms misschien ook wel staan. Maar we zitten ook in een poldercultuur waarbij dingen vriendelijk worden opgelost. Bijna omarm je, Ben, MC, wat je net al zei in jouw verhaal, ook als een partij die jullie scherp houdt. Ja, we hebben Amnesty en Bits of Freedom, hebben wij nodig. Als Bits of Freedom niet elke keer op die WPG zit te hameren, dan heb je best kans dat het gewoon inslaapt. Dus ik denk echt dat het nodig is dat wij scherp gehouden worden als organisatie. En ik vind ook niet dat die organisaties tegenover de politie staan. Want wij zijn een organisatie die rechtvaardig wil zijn. En we hebben eigenlijk dezelfde doelstelling. Wij beschermen de rechten van de burger. Alleen op sommige gebieden schuurt het wel. En dan is het goed dat een Amnesty een rapport schrijft over Roermond en over de toeslagenaffaire. En dan leren wij weer mee omgaan ook. En dan daalt het in de organisatie van ja, dan moet het eigenlijk toch wel oppassen als het gaat over AI. En dat moeten we ook. Ja, ik ga het toch even vragen. Merel, is dat ook jouw beleving en jouw insteek? Nou ja, ik vind het aan de ene kant zijn we gevleid als we dat horen. Maar aan de andere kant vind ik het ook zeer teleurstellend en eigenlijk diep triest als ik hoor dat er twee FG's zijn, een gegevensautoriteit, 41 privacy functionarissen, tientallen mensen intern met privacy bezig, een audit and control unit en een portefeuillehouder privacy en ethiek. Dat dan als Reo Zenger van Bits of Freedom niet de hele tijd één persoon is dat, hè? Als die niet de hele tijd op de wet politiegegevens druk zou uitoefenen, dat er dan minder zou gebeuren. Ik denk, ja, qua capaciteit is dat natuurlijk niet in verhouding. En ik denk dat die interne druk nog wel meer opgevoerd dan kan worden. Ik bedoel, als dat... Ja, zeg maar, we zijn met een heel klein groepje NGO-mensen. Ja. En als er zoveel mensen op privacy werken en niemand vooraf ziet, hey, misschien is er een probleem bij Roermond, hey, misschien is dit discriminatie, hey, misschien is dit massasurveillance, dan vind ik dat gewoon heel zorgelijk, denk ik dan, als er zo'n grote capaciteit is. Nee, en dit is ook echt wel misschien, Ben, kan je ook even toelichten, want dat was ook een vraag uit de Q&A, want er zijn een hoop mensen. Kan je iets zeggen over wat die mensen doen en hoe dat dan werkt? Ja, we hebben heel veel mensen die zijn werkzaam bij de privacydesken. En dat zijn allemaal ontwikkelingen, die vele mensen. Dat is echt iets van de laatste 2 jaar en dit jaar. Hè. Dus, en we hebben Reo Zenger misschien een beetje freedom nodig gehad om het aan te zwengelen. Want we zijn nu wel in staat om het wel goed te doen. Dus ik wil dat beeld in ieder geval even herstellen. Want dat triest zou ogen, zoals jij het beschrijft, Merel, dat begrijp ik. Maar zo is het in ieder geval niet. Nee, we zijn goed aan de slag. Jouw vraag nog even, Walter, van... Nou, als er zoveel mensen zijn met privacy bezig zijn. Oh ja, waar zijn we bezig? Ja. We hebben heel veel mensen op de privacydesken werken. Dat zijn burgers die vragen inzage in hun gegevens of die vragen aanpassing van die gegevens. Daar krijgen we er steeds meer van. Dus mensen weten de weg naar de politie te vinden. Van wat hebben jullie van mij geregistreerd? En daar krijgen ze antwoord op. En dat is best wel, dat is meer werk dan een AVG-verzoek.
Omdat je dat moet afwegen van ja, kom je nog in onderzoek voor, ja of nee, gaan we het vertellen, ja of nee. Dus dat zijn die mensen. Dan heb je privacyfunctionarissen die zeg maar de politiechefs adviseren en over allerlei zaken die het raakt over samenwerkingsverbanden. Want daar maak ik me ook wel eens zorgen over van, ja, gaat het goed binnen die samenwerkingsverbanden? Want die verzamelen ook heel veel data. En doen we dat dan goed? Want wij verstrekken aan die samenwerkingsverbanden. En gaat het allemaal volgens de regels? Dus wij moeten daar, en daar zijn we ook steeds scherper op. En we hebben echt hele goede privacyfunctionarissen die goed in contact staan met ons. En er ons op wijzen van, hé, dat gaat daar niet goed. Dus dat zijn die mensen. We hebben een privacy competence center. Want we zijn dus een inhaalslag aan het maken om voor elk proces een DPIA te maken. Nou, en we hebben ja, honderden processen. Misschien wel duizenden, dat weet ik niet. Maar dat wordt allemaal daar geregistreerd. Om te kijken van, moet er een DPIA gemaakt worden? Ja, en wie doet het dan? Nou, en daar zijn ze ook allemaal mee bezig. Samen met de business. Dus we zijn echt een inhaalslag aan het maken om te zorgen dat we AVG en WPG compliant worden. En okay. Alleen als het echt over hele grote systemen gaat, ja, dat duurt even iets langer. Want dat is, ja. Want dat is 7,2 miljoen vrijgemaakt. Dat is echt veel geld, ja. Ja. Oké, dankjewel. Merel, even terug naar jou. Dat gaat meer over de praktische effecten van ja, wat de vraagsteller ook een spagaat noemt. Als je niet specifiek kan kaderen op groep potentiële verdachten, dan ga je je scope dus breder zetten. Nog even los van het effect wat dat misschien op opsporing heeft. Ga je ook meer mensen die misschien minder betrokken zijn, betrekken bij het onderzoek en het verzamelen van datasets? Dat lijkt tegenstrijdig. Ja, omdat dan, nou ja, in dit geval, als je dus niet gaat kaderen, dan wordt er ervan uitgegaan dat er helemaal niet gekaderd wordt. En dat is een vaste tegenstelling. Wat niet mag, is het kaderen op basis van een kenmerk, beschermde kenmerken. Dus etniciteit, geloof, sociale afkomst. Dat kan niet in risicoprofilering. Politie kan dat natuurlijk wel op het moment dat er een concrete misdrijf heeft plaatsgevonden en er een daderprofiel opgesteld wordt. Maar dat is wat anders dan een risicoprofiel. Een daderprofiel is een vrouw tussen de 30 en de 40, blond haar, Fries accent. Dat zijn daderprofielen. Dan is er een concrete misdrijf heeft plaatsgevonden. Iemand hoorde die vrouw met een Fries accent praten. Ze zag er ongeveer zo uit. We zoeken haar. In dat geval is het geoorloofd om etnische gegevens, bijvoorbeeld taal in dit geval, en haarkleur, om dat mee te nemen. Als het gaat om risicoprofielen is het heel anders. Want dan zit je in een situatie waarbij, omdat andere mensen uit een groep waar jij op lijkt bepaald gedrag hebben vertoond, verdenken wij jou van hetzelfde soort gedrag. En dat is etnisch profileren en dat is verboden. In Nederland is er de discussie of er onder bepaalde omstandigheden wel etnisch profileerd mag worden bij het gebruik van risicoprofielen. Nederland is er echt alleen in en staat ook een beetje voor gek op het internationaal toneel hiermee, met deze houding. Omdat in de VS en de UK hoef je hier echt niet mee aan te komen dat er op basis van etniciteit of met behulp van etniciteit risicoprofielen opgesteld kunnen worden. Dat is echt, nou ja, een racistische praktijk waar Nederland vrij alleen in staat en waar we met Amnesty International ook zo snel mogelijk een einde aan hopen te maken. Oké, een heel ander soort vraag. Weer even naar Ben terug. De vragensteller zegt: de politieorganisatie schijnt bestandsuitwisselingssystemen te hebben waarmee op een beveiligde manier gevoelige informatie met gemeenten kunnen worden uitgewisseld. Burgemeester, ambtenaren, openbare orde en veiligheid, BOA's. Of je iets kan zeggen over dat systeem? Misschien kan dat helemaal niet, omdat het te vertrouwelijk is. Maar wil je daar wat over zeggen? Nou, ik weet dat wij bestandsuitwisseling kunnen doen via een gecrypt model. En dan blijft altijd de vraag natuurlijk van, ben je gerechtigd om die informatie te delen met de andere partij? Dat is de vraag die daar aan vooraf gaat. Dus dat is meer een technisch hulpmiddel om te zorgen dat het niet via de mail gaat. Want mail is niet veilig en een gecrypt bestandsuitwisseling wel. Maar dat is meer een softwarematig iets wat we in elkaar geknutseld hebben, geloof ik. Maar verder, technische weet ik er niet van. Ik weet alleen dat dat eigenlijk het middel is om informatie uit te wisselen. Nee, nou misschien een aanvullende vraag die iets breder gaat. Hoe gaan jullie om met toegang tot informatie? Is dat de autorisatie daarvoor? Hebben jullie daar zelf ook een mening over, invloed op? Nou, we hebben een hele club die bezig is met het autorisatiemodel. Dat was een vrij divers landschap. En daar wordt steeds nadrukkelijker gekeken van, ja, wie moet
autorisatie hebben voor wat? En dat is wel iets waar ik me wel mee bezig hou, in de zin van, ik hoor aan van wat ze allemaal aan het ontwikkelen zijn. Want dat kan je niet zo 1, 2, 3 aanpakken. Dan moet je echt gedegen zijn, van gedegen informatie hebben van wie mag waarbij komen. En dat lukt steeds beter. Ja, oké. Okay. Dat is een probleem met de WPG-audit, de autorisaties. Ja, dankjewel. Merel, weer terug naar jou. Worden jullie ook wel eens spontaan gevraagd door overheidsinstanties om advies te geven of mee te denken? Of ligt het initiatief bijna allebei bij jullie? We worden geregeld gevraagd. En dat kan dan in meer een consortiumstelling zijn. Bijvoorbeeld met universiteiten en een overheidsorganisatie. En dan MSD als maatschappelijk middenveld. Of direct door een overheidsorganisatie. Wij denken graag mee, maar we zijn ook terughoudend daarin. Dus op het moment dat het gaat om concrete oplossingen, dan is het echt aan de overheid die die verplichting moet vervullen en daarmee moet komen. Dus MSD zal niet nadenken over hoe zo'n model van autorisatie er dan exact uit zou moeten zien, bijvoorbeeld. Wel dat er een goed model van autorisatie moet zijn en dat je daarbij kan denken aan X, Y, Z. En waarschijnlijk nog een aantal andere dingen waar wij vanuit mensen rechtenoptiek niet aan denken, maar in ieder geval die mensenrechten blik brengen wij dan mee. Het is voor MSD heel belangrijk om onafhankelijk te blijven. Alleen voor het mensenrechten educatiewerk krijgen wij financiering vanuit overheden, dus om op scholen curricula te ontwikkelen. Verder is al ons werk gefinancierd door de leden. MSD is een stichting waar je lid van kan worden en we willen dat ook absoluut zo houden, zowel financieel, maar ook qua projecten die we aannemen, zodat we die goede mensenrechtenwaakhondsfunctie kunnen blijven vervullen. Oké, dankjewel. Jij bent even iets genoemd, volgens mij, over ook de technologische ontwikkelingen. Er gebeuren dingen op een heel hoog tempo. Ook bij met alle technieken en technologieën die de politie test of ook omarmt of overweegt. Zijn jullie daarbij betrokken? Ik bedoel, zit daar een soort privacy by design en een ethisch filter op voordat dingen live worden gegooid? Ja, we hebben een hele mooie ontwikkeling, vind ik. We hebben privacy en security by design. Het gaat ook over informatiebeveiliging. En dat was eigenlijk ook niet goed ondergebracht en dat is nu een hele sector geworden. Dus we hebben teams en sectoren. Nou, een sector, dat is best wel groot. Die zijn bezig met informatiebeveiliging. Maar we hebben nu binnen de politiediensencentrum hebben we een afdeling IV. En die hebben de standaard nu. Er wordt niks in gebruik genomen of geïnstalleerd voordat er een DPIA is gemaakt. Juist om te zorgen dat er dus aandacht is voor en die beveiliging, maar ook voor de privacy van de mensen. Dus dat is eigenlijk het beste signaal wat ik de laatste maand heb kunnen krijgen. Van dat gaat gebeuren. En dat werkt ook, want ik kwam al iemand tegen die klaagde van, ik moet nou een DPIA maken, kun je me helpen? En ik vind dat is gewoon goed, want dat betekent dat hij op weg geholpen wordt via de Privacy Competence Center om te beoordelen of er een DPIA moet komen of dat er geen risico in zit. Want dat was niet zo'n groot programmaatje. Hij zei, maar krijg het niet voor elkaar. Kan jij dat regelen? Ik zei, nee, ik regel het niet. Jij moet even kijken of je een DPIA moet maken. En dat is denk ik de enige goede weg om te zorgen dat alle toekomstige softwareontwikkelingen die geïmplementeerd worden, echt ook goed geïmplementeerd worden. Dus met oog voor de privacy. Maar eigenlijk breder dan alleen privacy. Ja. Jullie zijn ook dat aan het inregelen. Wat zeg je? Jullie zijn ook dat aan het inregelen. Ja dat is al eigenlijk, dat is al staande praktijk nu. Dat is vorige maand live gegaan. Ja. Okay. En dat werkt ook dus kennelijk. Ja. Nou, daar ben ik al tevreden over. Ja, ja. Oké. Okay. Ik ga even weer terug naar Merel. En even op een wat hoger niveau. Jij zegt Nederland is focusland, want wij doen het niet zo goed. Wie doen het wel goed en op wat voor plaats staan we ongeveer? Is er een soort ranking? Kun je daar wat over zeggen? Ja, hele goede vraag. Eigenlijk doet niemand het goed. Alleen Nederland is heel ver in de uitrol van dit soort systemen. Dus dat is een van de redenen waarom Nederland focusland is. Wat betekent dat, ver in de uitrol? Dat is niet goed. Nee, dus er worden heel veel systemen uitgerold, maar zonder beschermingsmaatregelen. In andere landen zien we dat er en geen beschermingsmaatregelen zijn en een stuk minder systemen. Dus vandaar dat Nederland is gekozen om vanwege de hoge algoritmische systeemdichtheid, om even een nieuw galgje woord erin te gooien. We zien een hoge dichtheid en net als in de rest van de wereld geen beschermingsmaatregelen. En dat is problematisch. We hebben met MSD een nieuw
een nieuw onderzoekslab opgericht. Dat is vorige maand gelanceerd, waarbij data scientist, discriminatiedeskundigen, AI-deskundigen, maar ook deskundigen op het gebied van sociaal-economische rechten samenwerken. En de focus van dat lab zal de eerste 2 jaar de Europese landen in de Europese Unie zijn. Dus dat kan op gemeentelijk niveau, maar ook nationale systemen die gebruik maken van algoritmes in de uitvoering van overheidstaken. Die gaan we onderzoeken. En die gaan we specifiek onderzoeken om ook aan de Europese wetgever te laten zien dat er echt veel meer waarborgen en bescherming moet komen in de nieuwe wetgeving die we verwachten vanuit Brussel op het gebied van artificial intelligence, de Artificial Intelligence Act, die daar is neergelegd. En zodoende zullen we onze scope uitbreiden in Europa van de successen en lessen die we hebben geleerd van het werk hier in Nederland en dat ook verder brengen naar andere landen om daar onderzoek te doen. Maar Nederland blijft ook in het vizier. Ja, nou, dit is even naar boven kijken. Als je meer naar beneden kijkt, als jij een top 3 of een top 5 zou moeten noemen van overheden die meer dan gemiddeld in jullie belangstelling staan, wat voor soort organisaties zou je dan noemen? In Nederland? Ja. Absoluut gemeente. 100% gemeente in de opsporing van bijstandsfraude. Daar gebeurt van alles. Daar is heel slecht zicht op. En dat is ook gewoon een hoop gecowboy. En heel begrijpelijk, want vaak zijn er maar een paar mensen aangewezen binnen de kleinere gemeente. Is er afhankelijkheid van private partijen die grote, mooie verhalen hebben, maar waarbij mensenrechten vaak toch echt een ondergeschikt aspect is. Dus dat is absoluut een van de dingen. En daarnaast natuurlijk de andere grote uitvoeringsinstanties. We hebben nu toeslagen gezien, maar natuurlijk ook nog de SVB, UWV. Dat zijn ook allemaal organisaties die met veel data werken en hun systemen veelal geautomatiseerd hebben. Dus dat qua organisaties. Qua fenomeen, het werd al door Ben genoemd, de samenwerkingsverbanden. Dus het feit dat veel gegevens via convenanten worden uitgewisseld, gegevens die voor een heel ander doel zijn verzameld en opeens worden verwerkt in de strafrechtsketen. Of ineens worden verwerkt voor het besluit om wel of geen uitkering toe te kennen, of om wel of geen fraudeonderzoek op te starten. Daar zien we allerlei problematische ontwikkelingen in Nederland. En dat zijn ook dingen die de focus zullen hebben de komende jaren. Oké, dankjewel. Je had het net heel even, Merel, ook over een algoritmeregister. We hebben een aantal maanden geleden al met de gemeente Amsterdam daar ook een webinar over gehouden vanuit onze domeingroep ethiek. Dus beste deelnemers, mocht je daarin geïnteresseerd zijn, check even ons YouTube-kanaal. Dan kan je die video terugkijken. Ben, ik wil nog heel even naar jou. Je krijgt een heleboel meer technologische ontwikkelingen op je pad. Smart cities, om er maar één te noemen, waar een heleboel zaken aan vastkleven. Maar hoe is het nou gesteld met de kennis op de werkvloer? Je bent zelf volgens mij rechercheur geweest, komt met je voeten uit de spreekwoordelijke modder. We hadden gisteren een verhaal over BOA's en dat het daar wat tekort schiet in de WPG-kennis. Meer dan de AVG-kennis, dat is nog beter ingeregeld al. Maar hoe kijk jij aan tegen het niveau van kennis en aan de uitvoerende kant op privacygebied? En wat doen jullie eraan om het op een beter niveau te krijgen? Want dat is een behoorlijke uitdaging met zoveel mensen. Ja, dat is ook een behoorlijke uitdaging. Maar ook daar is binnen die 7,2 miljoen is daar een substantieel bedrag vrijgemaakt voor opleidingen op dit gebied. En ik denk dat dat gewoon positief is. Want we beseffen, je kunt wel opsporen, maar burgerrechten die spelen daar ook een rol bij. En ik weet nog, in mijn praktijk, wij hielden ons wel eens niet aan de WPG. En dan ging ik naar de strafrechter. En dan zei de strafrechter van, ja, de verdachte is niet in zijn belangen geschaad. Nee, maar anderen wel. En dat is wel iets wat steeds prominenter naar voren gebracht wordt door ons en door privacyfunctionarissen. Dus we moeten daar veel scherper op zijn. En als ik nog even mag aanvullen op wat Merel net zei over de systemen die wij zoveel gebruiken binnen de politieorganisatie. Ja, we hebben ontzettend veel software. Maar juist dat wat ik vorige maand hoorde, dus dat er geen software geïmplementeerd kan worden zonder dat er een DPA gemaakt wordt. Dat stemt mij tot vreugde dat we niet meer naar de oude situatie gingen die ik nog meegemaakt heb. Dat wat iets wat technisch kan, dat doen we. En als het mag, is het meegenomen. En als het niet mag, dan noemen we het een pilot. Kijk, die situatie die zal niet meer plaatsvinden als het goed is. Want ook voor een pilot zul je aan de voorzijde een DPA moeten maken en eventueel voorafgaande raadpleging aan de AP vragen. En dat gaan we gewoon, dat is ingeregeld. Ja. Maar als ik jou zo hoor praten, Ben, dan zou jij waarschijnlijk
de mening toegedaan zijn dat zowel Erik Akerboom als Henk van Essen echt chefs zagen maken, tegenwoordig een modewoord, van privacybescherming. Het feit dat wij echt onaangekondigd binnen kunnen komen en ook om de 2 maanden echt 3 kwartier krijgen om toe te lichten van wat wij zien als FG's. Nou, dat stemt mij wel tot vreugde. We hangen ook nergens onder. We zijn ook alleen maar verantwoording schuldig aan Henk van Essen. Dan denk ik van ja, dat is wel gewoon heel positief. Ja. En je merkt ook gewoon dat hij het belangrijk vindt. Ja. Het is inmiddels 2 uur geweest. Als ik naar de politie kijk, dan denk ik, nou, dat is werk en uitvoering. Zo zien ze dat. Ja. Als ik naar Amnesty kijk, dan denk ik, nou, dat is controle en de waakcontrole in uitvoering. Met een vasthoudendheid, want geheel tevreden zijn ze zeker nog niet. Ook kijkend naar de technologische ontwikkelingen blijven de uitdagingen liggen. Dus dank jullie wel dat jullie het geweten zijn. En dank jullie wel, politie, dat jullie ook voor ons proberen te zorgen. Dat wordt wel heel erg ethisch en etherisch zo. Maar ik wil je hartelijk bedanken voor nu, voor deze webinar. Tot ziens, fijne dag verder. Dag.